Het lage waterpeil in de rivieren beheerst al weken het nieuws. Ook dinsdag werd weer een nieuw negatief record gevestigd. Bewoners van de Waalhaven schrikken 's nachts wakker als er weer eens een schroef over de bodem van de Waal heen schraapt. 1,90 meter is de vaargeul van de Waal nog en daar gaat de komende dagen nog minstens 10 centimeter vanaf. Voor schippers wordt het met de dag moeilijker om de Waal te bevaren. Met de grootst mogelijke voorzichtigheid gaan de schepen langs elkaar. Met name aan de Lentse kant is voorzichtigheid geboden. Als we de kenners mogen geloven, dan zijn de komende weken de problemen op de rivieren nog niet voorbij.